this is the last time that I will say these words. I remember the first time, the first of many lies. Ik bracht op snel een boodschap rond bij een buurtsuper in Verwaarden. En in die tijd kwam ik van Squallen. En Houte Bakker in Gaas, die stappen ermee. En toen zei de man van de buurtsuper van nou, dat kunnen wij er wel bij doen. Op een gegeven moment houdt de buurtsuper er ik mee op. En toen heb ik het van mezelf genomen. Hier ben je net dacht dat ik het 40 jaar volhouden zou. Maar ja, het giet zoals het giet en het ging altijd prima. Dus het er goed van leven kan. Dat ja, altijd maar een soort nog een plezier dient. En de vrijheid die het heeft. Het persoonlijk contact met de mensen. Mijn winkelwijn die moet weer door de APK. En ik heb hem even voorkeuren laten, maar dat bleek gewoon te vol te kosten. En hij is 22 jaar oud en dan moest hij afvregen, ja, moest nog zijn investering weer in een oude auto doen. Nou, ik heb besloten om dat net te doen. Goedemorgen. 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 Jongen. Daar weer er nou. Hartstikke fijn. Je belooft nou? Ik kijk wat voor die. Nee, Tje, een kaartje, dat is mijn bakker best. het bekende kaartje. Hartstikke mooi. Ja. Dankjewel. Dat is groen, maar dat leest me. Zal ik dat thuis even lezen? Ja, doe het maar. Ja? Want ooit moest het leeg hebben. Maar ik dacht, ik zat even in mooi. Ja. Dankjewel. Ja. Ik hoop dat er een heel soort gelukkig leven krijgt, want dat verzint er. Is het expietig dat er maar op houdt? Ja, jongen, ja. Ik zei, hoe kan je het bedenken? Nou, ja, de jammer. Een heel soort zal hem missen. Nou, hij is altijd, stiet altijd kleer. Hij wil ons even een keer naar de kar rennen, als hij wat vergeten heeft. Nee, het is een beste bakker. Ja, dit is hartstikke spietig. Ik ben nu in mijn laatste weken bezig. En als dan al die reacties van die klanten die dat hartstikke jammer vinden, dan denk je, ja, als het alleen nog daarop zo zal trooien. Ik voel steeds het gaat niet maar goed. Ja, dank je. Ik vind het jammer, maar ja. Ik hou je een hand. Ja. Tegen dank voor de conditie al die jaren. Dank je. En het gaat je hem goed. Dat je wel kan er wat bij. En wat ging je nou doen? Want je kinderen er net maar pensioen, denk ik. Nee, gelukkig niet. Want ik ben nog wat te jong om niks te doen. Dus nee, de bedoeling is dat ik bij de taxi van de Bles in Makkum op een taxi rijden. Dus dan zit ik weer in de auto en ik heb weer mijn meisje te krijgen. Dus dat past wel bij me, denk ik.